De kinderen zijn wel curieus, hè? Ja, vanmorgen Justin in de Jan en Alleman die heeft geprobeerd om de pieren uit mijn neus te halen. Gil bij mij ook. Die zag dat precies wel zitten, dat wij terug een koppel zouden worden. Oh, ik had de indruk dat voor Justin het eigenlijk niet veel uitmaakte. Voor Gil wel. Ja? Ja. Jullie zijn voor elkaar gemaakt, zei ze. Vind jij dat ook? Of jij dat ook vindt? Ik weet niet. Ik vind dat nogal moeilijk. Ja, dat is misschien gewoon nostalgie. Misschien verlangen wij gewoon terug naar de tijd dat wij jong waren, onbezonnen en verliefd. Dat zal wel meespelen, zeker. En de schrik. Schrik om energie te steken in iets wat al een keer mislukt is. Ja. Ja. We hebben het nu goed samen. Maar er is ook niemand die zegt dat het een tweede keer moet mislukken. Cheers. Cheers.